Een dikke week na de grote brand bij Sanjesoe in Van Waarden wordt er heel tijd meer duidelijk hoe wat er krekt bad is. Sa's voor goed 94% wist dat het om een installatiebrand ging. Op het park wordt onder Willens hut werken en willen ze vooral vooruit zien. Nou, de eerste klap had inmiddels west en we pakken de triet stadig gewoon weer op. En juist ook dat elk daar mijn moordwetje in omgeet. Ja, ik denk mijn week als 4 uur, misschien 5, dat we echt dit gedeelte van het park weer open kennen. Dat mensen weer echt door de boetentuin van de diertuin rennen kennen. Dat is ook heel belangrijk. Een heel groot gedeelte van de diertuin is eigenlijk helemaal net beskerige. Daar zie je niks van waarom. Dat is gewoon in dezelfde status dat het altijd wie. En dan is het binnengedeelte, dat sluiten we dan even af van wat het wie. Alles wat er nou nog oer is van het pand, dat wordt sloopt. Dat slopen, dat ik zeg maar dat het morgen al begint. Exact, jij hebt dat heel kort van tevoren. Dat begint altijd heel snel mee. En dan doet het ongeveer een week als 2 en dan is het hele gebouw al voort, inclusief fundering. De dijbesteging die het in het pand vestigen wie, leidt op dit stuit volslijn stil troch de brand. Voor de meesten die door dijs kwamen, had dat een grote invloed. Doch komen ze nou en dan nog wel even delen op het park om te zien hoe het ervoor stiert. En om contact te houden met de meijwilkers en de besten. Het is gewoon heel belangrijk dat elk groente krijgt voor zijn verwerking. Het is natuurlijk ook voor hun echt een plakje uit hun leven, steeds maar ja, werd ze dan natuurlijk even net heen kennen. En in ieder geval het gebouw en alles wat erin zit komt net weerom op dezelfde manier. Het is gewoon heel belangrijk dat we daar met elkaar over praten, dat er een grote ruimte voor is. Dat ze ook even een knuffelje kennen met de beestjes, als ze daar verlet van hebben. Slaan we deze even uit, denk ik. En dus dat doen we alle dagen daar even een gelegenheid aan. Voor het team van Sanje Safari bloot het de komende tijd nog wel even dreig. Ze kwamen de oranje weekend namelijk nog meer triest nice. Een paar beesten die de brand eerst nog oelibben hien, die binnen letter dogs nog verstoen. Helaas is het net slagen om alle beesten er goed uit te krijgen. Daar zelfs een protestiep ik gewoon om bijvoorbeeld een bestendokter. Maar gewoon denk kun je gewoon net voorkomen. Loopvogels bijvoorbeeld. Voor het gemak is struisvogels. Ja, die pikken op alles wat los en vers zit. Dus dat er jisken of stikjes van het gebouw in hun verblijfkamer binnen. Dan krijgen zij dat binnen. En dat is net zichtbaar voor u. En daar kunnen we eigenlijk niks aan doen. Dus er is helaas nog een loopvogel in staan. En ik nog een wallaby vanwege de stress die wie er al min uitkwam. En die had het ook net al hebben. Ik verwacht verder net dat de orenbeesten er nog les van hebben. Dat ze weer tot rust kwamen binnen. En echt de stress en ook de zoensklachten die ze heen, die ben eigenlijk wel aan de kant. Dus vanaf nu maar we het weer opbouwen.